In deze wijk in Amsterdam wonen meer dan 40.000 mensen op een oppervlakte van 120 hectare. Dat is het gebied van twee boerenbedrijven. Het gebied is 5 keer zo dicht bevolkt als het gemiddelde in Amsterdam. De helft van de woningen bestaat uit 2 kamers. Het woningoppervlak is de helft van de eisen bij nieuwbouw. We praten over de pijp. In de pijp wonen erg veel kinderen waar weinig rekening mee wordt gehouden. Daarom namens de kinderen van de pijp. Ik ben Ronald Damp. Ik woon in de Govert-Vlindstraat in de pijp. Zoals u daar het rothuis ziet, met z'n 2 kamerwoningjes, dat zouden wij heel mooi moeten maken. Want zoals wij, ik wek mijn vader zondagsmorgens altijd. En dan gaan we met de wagen naar kleine dorpjes. En dan zie je allemaal mooie huizen. En veel mooie. Dus waarom zouden wij dat niet kunnen hebben? Je ziet ook altijd van het mooie gras en bomen. En dat hebben wij hier allemaal niet. Ik zou hier niet graag weg willen. Ik heb heel erg leuke vriendjes. En ik zit op de Albert Kaarschool en het is een hele leuke school. In de klas hebben we met elkaar gepraat over dingen die we niet goed vinden in de pijp. Dat was een hele lijst. En wij willen er alles aan doen. En we zijn begonnen met de opstel te gaan schrijven. De toestand in de pijp, de auto's. Het is niet meer uit te houden met al deze auto's. Er is geen ruimte meer. Er sterven duizenden mensen door de ongelukken. Er komt veel meer luchtvervuiling door. Alles wordt besteed aan een parkeerterrein. Waarom neemt iedereen geen fiets? Daar ben ik het wel mee eens. Daar ben ik het goed mee eens. Ja, kom maar. Oké, succes mee. Dag. Toen we in de klas hadden besloten dat we een speelstraat wilden gaan maken, toen zijn we in de Demonilaan en in de Gerardouwstraat aan de mensen gaan vragen wat die ervan vonden. Iemand schrijft een heel verhaal. Ja, en dan krijgen we weer... Lees maar voor dan. Betere parkeergelegenheid en speelruimte voor de kinderen. In de Harmoniestraat. Dat kan mogelijk, dat kan nooit, hè, die straat afzetten, dat kan niet. Dat ook niet. Dat ook niet, maar... Ja, dat kan niet. De doorgangsstraat. Ja, natuurlijk, dat wordt verkeerd. Hè? Wordt verkeerd. Zoals onze eigen jeugd is geweest, dus van 25 jaar terug, toen hadden we echt nog een jeugd in deze buurt. Maar dat is voor deze kinderen echt afgelopen. Ik kan wel aan het vragen blijven bij de gemeente. Maar als die niks doet, dan moet je het zelf gaan doen. Zoals in de eerste Van der Helstraat. Dat is een voorbeeld van hoe je een actie moet voeren. Zo moeten we het in onze speelstraat ook gaan doen. Nou, het is zo, Mark, je kan hier niet fatsoenlijk lopen. Het is een begin van een grotere actie. We willen proberen de buitenlandse auto's, of de auto's die van buiten komen, uit de buurt te weren. Want die mensen willen op de markt goedkoop halen, dit is niet erg. Maar als die auto's dan ergens anders zetten en dan hier naartoe komen lopen, want ze lopen ook 3 keer die markt op en neer voor de kopers. Maar de kinderen kunnen hierdoor in werkelijkheid niet spelen. En de oude vandaag die worden gewoon voor de show de muziek gereden. Ja, dat is zo. 2 emmertjes water halen, 2 emmertjes pompen. De meisjes op de pompen, de meisjes op de halen. De trein gaat op het pontje. Van je raad, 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 ik kom niet door de pot. Van je raad. Ik ga wel weer rustig. Stop met elkaar. Ik ga wel weer rustig.
Het verkeerscirculatieplan is dus om deze buurt zoveel mogelijk verkeersluw te maken. Wat is verkeersluw? Dat betekent dus dat je het verkeer, zo weinig mogelijk verkeer. We hebben nu dus veel verkeer wat van buiten de stad komt en vanuit buitenvelden en de rivierenbuurt naar het centrum moet. Dat moet zich allemaal door die Fernion Bolstraat en die Van Wouwstraat persen. Daar willen we het zoveel mogelijk uit hebben. We willen het zoveel mogelijk verplaatsen naar de Hobbemakade, naar de Amsteldijk en naar de Wieboudstraat. Dus als we hier de oude pijp nemen, nemen we zoveel mogelijk eenrichting verkeer. En voor mij lijkt dus de buurt een aangewezen gebied om nu hier eens te beginnen met een proef van 30 km snelheid in deze straten. En dan krijgen we dus nog wel de mogelijkheden om dus een paar ruimte te vinden die we in die plannen niet zo erg nodig hebben. Het is een stukje van de Gerard Douwstraat waar we een speelstraat kunnen maken. We hebben het over de pijp, hè, op het moment. Over de pijp. Hè? Er lopen hier 10 of 20 kinderen. Die kan het dan eens bereiken. 10 of 20 kinderen, hele school. Nou, mijn deur, hele scholen lopen ermee, meneer. Het is een algemene nood hier in Amsterdam. Kinderen die niet langs de straat kunnen spelen, waar je een half jaar actie moet voeren om een heel klein speelterrein te krijgen. Wat wordt verdomme dan 5 of 10 jaar gratis? Is dat niet veel belangrijker dat het hier gebeurt? Ik vind het. En dat vind ik meer belangrijker dan het gouden hoer tussen die politieke partijen. Eenheid, alleen ik doe het bewust, ik kan ons uit deze ellende helpen. 1, 2 in de maart, wij maken zelf een speelstraat. Als ouders zien dat we zoveel zelf voor die straat doen, dan denk ik wel dat er erg veel mensen zich bij ons aansluiten. Wij hebben de straat bezet om te laten zien dat we een speelstraat willen. Die straat moet afgesloten worden voor altijd. Zo moet je dus een actie voeren. Je moet aan de mensen laten zien dat iets fout is en dat het beter kan. En dan doet de gemeente ook wel mee. Er zijn natuurlijk ook mensen die ons niet willen helpen met de speelstraat. Maar dat zijn er maar heel weinig. Waren 89-08-JE weggehaald alsjeblieft. Anders blijft er niks meer over. Een verbod komen. Hoeveel weken zou dat nu kunnen duren voordat die speelstraat komt? Want wij hebben toch eigenlijk recht op een speelstraat. Wat ik jullie kan beloven is dat ik heel vlug weet wat er kan. En dat ik je dan eventjes een brief schrijf. Maar ik kan niet precies zeggen hoeveel weken dat duurt. Dat kan heel kort zijn, dat kan ook wel lang zijn. Ik weet nog niet precies wat er allemaal precies aan de hand is, wat er in de grond zit, wat ze nog allemaal moeten doen en zo. Maar ik heb nou gevraagd aan de mensen die straat weer goed moeten maken, om meteen eens even te kijken wat er kan. Ja. En dan, als we nou weten wat er kan, wat er wel en niet kan, dan kunnen we pas goed beslissen of er een speelstraat komt.